Well, hallo. Vandaag is oktober de 28e. En ik merk me hier een beetje een zomerkerk. Nächste zomer dan, waar we nog leven en God zijn wel, dan wil ik hier nächste zomer een beetje eten merken. En ik ga hier bij ons een beetje nu angeschaft. Deze woont dat ik van jou merken. Maar we gaan nu wel wat eten merken. Dat is vielleicht nichts Besonderes, aber ich dachte, ich würde mal was anderes proben. Und einige Menschen sagen, bei immer dasselbe, aber dann proben wir was anderes. Das muss vielleicht nicht klappen, vielleicht das. Aber ich hoffe, das von dir. Und dann werden wir nu wissen, was ich merken. Und das ist hier nu von dir ein bisschen heil, aber nächste Sommer, da werden wir das hier brücken aus einer Sommerkerk. Das bieten die Struckland am Hof. Dankeschön. En zoals je hier zien kan, we gaan hier bij de roost. En dan schop het massa. Nou, wat we dan willen doen, dan willen we door den met zo de lijn snijden, dat het een beetje zo'n schaal af. We willen den ganz uitschalen, met een gouden viertel zo dik. Rondom waar we dus beim snijden blijven, dat is wanneer een beetje zo smal den worden ze uitrollen. Den rondom, niet den afsnijden. Door dat geht een beetje, maar dit is mal wat anders, dat mag vielleicht nicht wat Besonderes sein, aber ich gleich noch mal was anderes zu proben. So, ich will wissen, wo das ist, weil ich nicht ganz ausgeschaltet. Du hast es dort ein bisschen aufhauen kommt. Da wird mir Tiet eine große Tag geben. Okay, nu haben wir das ganz ausgeschaltet. Und das ist ein bisschen dicker als viel Salz, das Holzsalz. So, da wollen wir mit Plastik eben, da wollen wir mit dem Hunger, da wollen wir das mal wegkielen. So. Plastik even dat niet van dak spratst. Nu gaan we hier de bovenram zielen, maar dat fijn plat wordt en fijn week. Wat je weet wat het zit, maar we sportig zijn. Oké, nu hebben we ons hier mooi gekield. Kijk hem al. En dan gaan we dat hier in 3 bieten snijden. En dan wordt je wijzen wat we dan worden doen. En dan hebben we den beetje wat hier en tim er nou lijn en een stootje. Ja, hebben we de 3 bieten in de staat met zo'n grote filet, dat is cholet, dat is wat immer zo dat aan. Dit is bloos van de roast beef, dat is gewöhnlich met taffet, met hoort. Maar dat hebben we nu een week geklapt, je wordt vielleicht nog eenmaal een beetje ramklappen. Dan wordt je wijzen wat hier en tim de met airline dat de week wordt. En schijn schmecken. Oké, hier hebben we 2 eetlepel olive oil. En hier hebben we 1 eetlepel citronenjuice, citronensaft. En hier hebben we 4 koffer salsa de soja, oder sojasaus, kan je zien. Soja, 4 koffer. En dan hebben we hier salsa inglesa, dat is Worcestershire saus. Dat wordt een 4 koffer. Ik wil je toch maar van dichtbij wijzen, dat is salsa inglesa namen ze dat op Spanisch, maar dat is Worcestershire saus. Zo kan je allebei am Stuhl halten. Salsa inglesa. En dan wat we dan doen is, dan nemen we ons vlees hier. Eerst waar we dit hier zeer decoreren. En dan wat we dan nemen is, dan hebben we Montreal steak spice. Dat is niet de doos wo de pan weer, maar het geen stuk Montreal steak spice. Dan doen we dat met azal en dat steak. Wat je hier dat zijn kan, wat we gaan, we dat hier met azal en aanrobbelen. En dan wat we dan doen is, dan we dat hier aan aanzuilen en dan we dat hier een stuk 2 stunden baan lopen. Dan wordt het fijn week worden, dan wordt het fijn smaken. Ik wil hier nog eenmaal wezen, ik had dat eerst niet krijgt, alle op een beeld. Hier hebben we de steaks, dat we die met zo'n Montreal steak spice met aanrobbelen. Dan weer fijn aanrobbelen. Om bij het zien. En dan wat we nemen en zullen we er fijn hier zo aan dit marinaten aan. Die alle nustereren, die moeten we dan, ik kan niet een grote ploot van die alle zo fijn op beziet leggen. Dan moeten we die bloos eenmaal omdraaien. Alle 20 minuten naar de halve stunde ga je die omrühren. Ja, en dan laat die week worden. Dan om 2 stunden wordt je wezen wat we dan worden doen. Oké, den tijd wordt ons vlees hier zo fijn aanzuilen, dat marinating. Waar we hier een beetje spaakbroden.
Krijgt de start en dan worden we door een beetje ijzer op, dat het niet optrellen net. En ze mogen altijd allemaal optrellen. Dan hebben we hier zo'n ijzer stit, dan wordt de start op. En dan wordt het fijn slik blijven, dan wordt het wezen wat het is goed is. Ik geloof dat spaart dat eerst niet goed. Check hem op. Ho, wat zeer fijn. Zeer fijn. Nu wordt het hier afnemen, dan wordt het laten uitlaken. En dan wordt het wezen wat voor de nächste worden dan. Spark smaakt ja alle wegen schijn. Da. Zeer fijn uitgekomen, nu kijk hem op. Zeer fijn, nu wordt het wezen wat voor de nächste worden dan. Da, hier hebben we nog een beetje seppelen. Hier hebben we nog een peperschout, ik weet niet, dat is vielleicht een beetje zo'n Chileaans of wat. En dan willen we den in een bok opsnijden. En dan willen we den uitnemen. Krijg ze start. En dan willen we den ruischen. Die worden dit wittig hier uitsnijden. En zo willen we dat met het andere olie doen. De andere, hier hebben we nog een paar. Daar, krijg ze start. Daar. En dan hier hebben we een paar jalapenos, een rode ook, kleine, willen we die ook. Zo opsnijden en dan krijg ze start, plat. Daar. Dat zoek ik al uit. Schließlich da wordt maar tijd te heet waar dat ik al uitnemen. Maar anyway, nu wordt het gestart, alle dan wordt het ruischen, wordt het wiezen. Oké, nu willen we onze peperschout ruischen. Wat ik dan doe is, hier een klein beetje olive oil op, een klein beetje beglipsen. Die ruischen dan veel beter. Proef dat mal. Een klein beetje beglipsen met olive oil. En dan worden alles zo start ruischen. Schmeckt schwarz aan. Je hebt het zo'n fijn smaak. Oh, ja. Krijg de start. Nu heb ik het wezen van de smaak ruist aan. Dan gaan we die ook brokken. Daar vangt de smaak te loten. En te rekken. Maar dat huis nog maar een beetje muffig rekken dat. Dan doe je bloos een paar peperschouten ruischen ze start. Woehoe. Wil je één zijn, daar rekt er hem huis was zeer schijn. Oké, de peperschouten hebben we nu zo mooi alle geruischt. En de seppelen hebben we ook al een beetje ijzerd met olive oil. Dat rekent hier een beetje over. Hier bestrukkelen een paar dat niet. En dan wat we dan doen is een klein beetje peper even. Zo. Kijk maar. Gaan hier een beetje fijn zwart te lopen. Dit is alle ruidas, dan wordt het wezen wat het nächste wordt doen. En deze peperschout wat ik doe is die. Dat ik hier alle aan de lucht neem. Dan worden er veel fijn wald. Dus je zien kan. En dan kan je nu heel fijn handelen. Zeer schijn. Nu kijk maar, nu hebben we het vlees hier, dat had we half zo dik gemaakt. En dat gaan we zo fijn versnijden en half. Nu wordt hier nog een beetje wezen. Kijk maar, hier hebben we nog een beetje. Dat had we eerst een beetje vielleicht meest te dik. Dan nemen we bloos een zeer schwapperd massa. En dan gaan we een beetje lang. Dan gaan we dat in een half snijden. Schafft zeer fijn. Maar je moet met oppassen. Maar kijk maar. Krijg zo. Daar, kijk maar. Nu hebben we zeer derne filetjes hier. Nu wil ik wezen wat we het nächste worden doen. Oké, dan wil ik maar wezen wat we hier nu worden doen. Het eerste wat we doen is wat we hier een paar seppelen nemen. Zo'n bruin gebroedene seppelen. En dan willen we door een stremel zo'n peperschout nemen. Krijg ze stort. En dan willen we hier een stremel. Krijg ze stort. Backen. Daar. Krijg ze stort. En dan, wat we dan worden doen, is dan willen we den oprollen. Zeer eng oprollen. Krijg ze stort. Daar, kijk maar. Nou wil ik je wijzen wat we aan het nächste worden doen. We in deze ook de nächste start. Dan wordt het al anders erin zo. Buiten hebben we smaak 4 gemerkt. Daar. En dan wil ik je wijzen wat is alle vorig zijn voor het zit. En dan wordt het nächste worden doen.
Oké, nu hebben we het alle opgerold. Nu hebben we het nächste proces doen. Oké, dan wil ik je maar wijzen wat we hier doen. Ik ga het heel een was. Het beste schaf ik dit voor 2 stunden am e-shop doen. Maar we hebben dat niet gedaan. We hebben het hier bloß 1 Stunde bis dort zaten gelopen. Aber das beste ist, dann wordt het een beetje dollar firm. Dan verschattert het niet zo leicht. Krijgt het start. Nu wil ik je maar wijzen. En dan nemen we dit. Dan doen we dat weer abspakken. Krijgt het start. Hier waren. Het is een beetje spelen, maar wij hier liggen eten te merken. Krijgt het start. Ja. En dan, ja, check je maar dort, schaf je bij fan van jou. Oké, hier is einer rijdt. Dan wordt die andere ook gestart. Dan wordt ik wijzen wat we het nächste worden doen. Dankzij. Zit dit nu schön schmecken, of zit dit nu schön schmecken? Nu werden we dat te veel brengen. Wir lassen die Kohlen zijn rijden zum Fleisch backen. De Kohlen zijn van heute. Fleisch is daarboven. En nu wil we Fleisch backen. Check hem mal uit. Wow. Zo, check hem mal. Nu willen we hier Fleisch backen met Strookland. Oh, maar dat kan ik niet al rekken. Oh, nu check hem mal. Oh my goodness, dit vangt aan zeer smaak te loeren. Oké, nu kijk hem mal. Wauw. Nu willen we omkasseren. Oké, daar willen we hier mal een vernemen. Oh, kijk hem mal daar. Krijg dat. En daar willen we eenmaal smaken. Nu kijk hem mal. Oh, wauw. Dit wordt zeer schön schmecken. Oké, daar wil we dit moet een beetje smaken. En zoals ik immer zei, waar we dankbaar zijn dat God ons voor gezegend heeft. En nu willen we dit moeten smaken. Nu moet eerst met smoonvaart of chieltje met smoonvaart met eijes wat. Die kunnen ze gewoon naar thuis met al mee wel. Ik kook die pro naar dok. Dankzij. Wauw.